Woensdagmiddag vond er een voetbalwedstrijd plaats op het terrein van SCH en Herten tussen basisschoolkinderen uit Herten en Lin. En dat is een traditie. De wedstrijd wordt al meer dan 50 jaar gespeeld. Op voetbalgebied hebben ze maar een aantal klassiekers. Ajax Feyenoord bijvoorbeeld, of Barcelona tegen Real Madrid. Maar ook Herten tegen Lin. Want de basisscholen uit die twee dorpen organiseren al meer dan 50 jaar een jaarlijkse voetbalwedstrijd. De afgelopen jaren waren de schoolkinderen uit Herten de sterkste. Herten heeft 2 basisscholen en ook meer kinderen die voetballen. Daarom hebben de gasten uit Lin het vandaag over een andere boeg gegooid. Ook de voetballers uit groep 7 en groep 6 deden met. En dat leverde een spannende wedstrijd op. Bij rust was er nog niet gescoord. Wat staat het? 0-0. Van welk team bestig? Van Herten. En, gaat het goed of kan het nog beter? Ja, kan altijd beter, maar het gaat wel goed. Waar reddingen al moeten maken? Ja, 2. Dus het gaat wel goed. En de 0 houden, hè? Ja. En hoe gaat het tot nu toe? Goed? Ja. Wie is de beste speler van jullie team? Geen idee eigenlijk. Jij? Nou, dat weet ik niet echt zeker. 0-0, nog niet gescoord. Gaat dat nog veranderen, denk je? Ik denk het wel. Ja. Van welk team bestig? Van Lin. Dat is te zien. Wie gaat het tot nu toe? Goed. Ja. Wat er alweer? Nee, nog niet. 0-0. Heb je wel het kansen gehad? Ja, wel het kansen. Gaat het nog veranderen, de score, of denk je dat het 0-0 blijft? Nee, blijft niet 0-0. We gaan winnen. Tactiek al duidelijk. De tweede helft hebben we een beetje omzetten. Hè. Maar we doen het goed. En als systeem misschien? Nee, het systeem blijft hetzelfde, alleen je hebt wisselspelers. Dat ook iedereen een spelen kunt. Zijn het allemaal voetballers zoals je in het team hebt? Ja, allemaal. Bij Lin. We zijn niet echt gewend om met VR2 te spelen. Die VR3 is meestal gangbaar. Maar een Hert is iets fysieker, iets langer, maar deze is iets kleiner en bewegelijker. Het is allemaal in groep 8 of is dat verschillend? 6, 7, 8. Dus de kleinste is in groep 6. En hij heeft wel de grootste kans. In de tweede helft zou toch het winnende doelpunt vallen. Ondanks veel kansen lukte het maar 1 speler om het net te vinden. En die voetbalt bij Lin. Een overwinning voor het team uit Lin dus. Voor het eerst sinds lange tijd. Vertel eens, wat gebeurde er? Je kreeg de bal en toen? Toen tikte ik de verdediger uit en toen scoorde ik hem. Ja, het zat erin, hè? En hij rolde heel rustig erin. Dat maakt niet uit. En nu, blij? Ja. Linne, winnaar vandaag. Dat is voor het eerst sinds lange tijd. Dat is jullie gelukt. Ja. En nu? Feesten. Dat is 2 bekers vandaag, zin ik. En ja, gaan die naar hetzelfde team? Nee, vandaag niet Olaf. We zijn hier bij de scholenvoetbal georganiseerd door Solvay Chemie. We hebben inderdaad 2 bekers. De grote dat is eigenlijk voor de winnaar en dat is vandaag de Triangel Lin. En dit is voor de penalty en dat is toevallig de Huberte School uit Herten. Dus ze gaan allebei niet met leg gaan uit? Nee, ze gaan allebei met een schone trofee naar huis. Nogmaals, de een gaat groter en de ander gaat kleiner. En ze kregen dadelijk ook nog allemaal een klein presentie van Solvay. Dat is toch een leuke ervaring, denk ik, hè? Ja, heel schoon. Ik denk dat het ook leuk is dat Solvay en ook schoon voor de gemeenschap deze voetbal nog in ere hield. Het is de 58e keer dat we dit organiseren. Dit jaar te gast bij SA en Herten en mooi gebaar. Goed gespeeld!